Staat de camera aan, jongens? Ik wil dit niet vergeten, dit moment. Hoi, ik ben Rutger Vink en welkom bij All Access, waarin ik je mee ga nemen backstage bij het Songfestival. Als Songfestival-fan geniet ik altijd intens van alle special effects en daarom ben ik heel erg benieuwd wat er hier in Ahoy allemaal aanwezig is. Ik ga langs bij Head of Production Erwin en hij weet alles over het licht, het gigantische LED-scherm, het vuurwerk en wie weet nog wel meer. Oh, wij mogen hier wel? Ja? Ja, het is All Access natuurlijk. Hele goedemiddag. Hey, goedemiddag, welkom. Erwin, jij bent Head of Production. Inderdaad, ja. Inderdaad, Wat houdt dat in? Ja, nou, dat maakt dat ik eindverantwoordelijk ben voor zo'n beetje de hele operatie die je hier om je heen ziet. En dan vooral het technische en het logistieke deel daarvan. Ben je niet zenuwachtig? Als ik dit allemaal hier zie hangen en dan denk ik, oh, je zou maar op de knoppen moeten drukken. Ja, het is wel spannend. Maar we hebben er inmiddels ook bijna 2 jaar heel hard aan gewerkt. We hebben een ongelooflijk professioneel en creatief team. En dan kun je met al die mensen ook opvangen als je een keer een tegenslagje hebt. Als een keer een opkomstje niet werkt of als een keer een stukje techniek kapot gaat. Wat is er nou allemaal mogelijk qua special effects? Heel veel vuurwerk hebben we verwerkt in het podium zitten, maar ook van die grondmist, zeg maar. We hebben allemaal bewegingen die uit het dak naar beneden komen om met lampen allerlei effecten te kunnen maken. Hoeveel lampen hangen er hier eigenlijk? Ja, volgens tekening 1754. Ik heb ze niet allemaal persoonlijk nageteld, maar ik heb ook nog niks kunnen ontdekken wat niet klopt. Dus volgens mij hangen ze er echt allemaal. Echt niet normaal. Ziet er zo spectaculair nu al uit. Hoe bepaal je wat nou gaat werken bij welke inzending? Voor een heel groot deel leggen we dat bij de landen zelf neer. Dus het is een wedstrijd en zij hebben heel goed nagedacht met hun eigen creatieve teams. Dus er zijn 39 creatieve teams bezig, allemaal met hun 3 minuten op dat podium. Sommige landen doen dat tot in het kleinste detail. Die leveren bij ons een boekwerk aan en zeggen, nou, dit willen we. En sommige landen zeggen, make it beautiful. Mag je bijvoorbeeld van seconde 1 tot minuut 3 lang een vlammenwerper in beeld hebben? Als dat echt de act is waar hun nummer op gebaseerd is, dan zou dat mogen. Wij hebben natuurlijk zelf ook een heel contestteam met allemaal creatives en allemaal producers daarin zitten die daar wel in meekijken. En die bijvoorbeeld wel in de gaten houden of niet 10 van de 39 landen allemaal hetzelfde effect gaan gebruiken. En we mogen dat niet letterlijk tegen ze zeggen, want het is natuurlijk een wedstrijd, dus het is geheim. Maar we zullen dan wel heel subtiel aangeven van, goh, is het niet leuk om misschien dit te gebruiken in plaats van dat wat jullie nu doen. Qua effecten ben ik wel benieuwd naar jouw persoonlijke mening. Is meer altijd beter? Zeker niet altijd. Er zijn acts en optredens, daar kan het niet gek genoeg zijn. Zitten ook dit jaar in de show, dat is echt 3 maal in de ronde, hupsakee, bommen, granaten, lampen knipperen doen. En dat past ook. En dat hoort ook bij Eurovision. Maar er zijn ook acts die het heel klein houden, heel intiem. En dat maakt het ook weer heel erg mooi. Uiteindelijk heeft Nederland natuurlijk vorig jaar ook gewonnen met een hele kleine, hele mooie, hele warme, intieme act. Ik hou daar zelf ook wel heel erg van. Ik ben Marcel. Ik ben al sinds 2019 betrokken bij het Songfestival als technisch tekenaar. En nu tijdens de repetities en tijdens de shows ben ik de stage marker. En dat wil zoveel zeggen dat ik ervoor zorg dat op het podium goed te zien is waar alles moet komen tijdens chargementen. Normaal gesproken plakken wij een tapeje, redelijk klein om te zien waar alle objecten staan. Maar in dit geval hebben we een videovloer liggen hier bij het Songfestival. En in dit geval laten we daar dus op alle plekjes van de props op zien. Ik sta er soms zelfs bij met mijn iPad, zodat ik echt de goede plek opzoek. En vervolgens wordt dat meegeprogrammeerd in de video, zodat het op het goede moment te zien is en de mensen thuis het hopelijk niet zien. Ik heb de eerste markeringen gemaakt voor de plekjes waar alles neergezet moest worden en gebouwd moet worden. Ja, het begin lag wel met mijn eerste kruis op de grond. Dan zie je een oranje mannetje naar binnen lopen, dat ben ik. Het is allemaal live. Wat is volgens jou het ergste dat er mis zou kunnen gaan? We maken 3 live shows, 2 halve finales en een finale. Die wil je natuurlijk 100% live doen. Wij zouden het heel erg jammer vinden als er
toch iets misgaat. Maar dat kan zijn van een artiest die struikelt tot aan misschien een microfoon die niet aangaat. Daar hebben we allemaal backup systemen voor om dat toch goed te laten gaan. En de uiteindelijke ultieme backup is dat wij repetities opnemen in de dagen voorafgaande aan de live show. En dat we eigenlijk naadloos op elk moment naar die backup kunnen overgaan. Dat zou ik heel erg jammer vinden, want je wil het natuurlijk allemaal live doen. Maar gelukkig is die veiligheid er ook altijd nog. Ja, ik durf het eigenlijk bijna niet te vragen. Maar ik sta Zullen er nu, we even? Nee, ja, ik sta er nu naast. We zijn er nu toch zo'n beetje. Gaan we gewoon samen even het podium op. Kom maar mee. Kom maar mee. Kijk, kunnen we hier naar boven lopen? Staat de camera aan, jongens? Ik wil dit niet vergeten, dit moment. Okay. Loop voorzichtig. Niks kapot maken. Niet doorvertellen. Ja. Oh. Daar gaat hij, jongens. Mijn Songfestival debuut. Nou. Hoe voelt het? Ja, dit is... Het voelt... Ik voel mezelf heel klein. Ja, Zo voelt het, denk ik. Het is echt... Het is overweldigend hoe groot dit is. Wauw. Nou, voordat je daaraan went, gauw er weer vanaf. Want stiekem, hè, kom, heb je het toch even kunnen Ja, meemaken. maar je weet het niet, hè? Misschien volgend jaar. Ik ga heel hard oefenen thuis. Onder de douche. De technische crew heeft eventjes pauze, dus ik grijp nog even snel mijn kans. En ik ben hier gewoon weer op het grote podium waar straks alle artiesten staan te shinen. En wil jij nou weten wat daaraan vooraf gaat, dan moet je zeker de volgende aflevering kijken. Want dan gaat Samja je alles daarover laten zien. Heb jij All Access? Zeker! Oh, nou. Abonneer dus zeker ook even op dit kanaal en geef een duimpje omhoog. En dan zien we je dan bij All Access.